leven is compleet, ik kan gaan. Baby. Baby. Hij filmt scheef lijkt het. Hij staat... Alles hier heet Hala Madrid, want dat is dus de naam van die achtbaan. Als je gaat juichen voor Real Madrid, zeg je Hala Madrid. Ah. Hey, goedemorgen. Daar zijn we dan. We zijn, ja, waar zijn we eigenlijk? Alweer in Dubai. Ja, 7 maandjes later naar de vorige. Dat komt omdat we vorig jaar een hoop hebben gedaan en nog niet alles hadden gezien. Vorig jaar zijn we naar Ferrari World geweest. Toen was dat grafding Formula Rossa gesloten. Nu is hij open, dus we gaan er naartoe. Niet vandaag. Vandaag gaan we naar Motion Gate, alweer. Maar we gaan vandaag ook naar een ander park, Real Madrid. Ik hou helemaal niet van voetbal. We gaan ook echt puur voor één achtbaan. Er staat iets heel bijzonders. We zitten op de Palm, dat is het Palmeiland. We zitten in een hotel dat heet Royal Central, denk ik. Geen idee. Best een oké hotel. Het is niet zo mooi als het vorige hotel wat we hadden. Toen zaten we in het Hilton. Maar daar hebben we ook een video van. Moet je nu even kijken. De vorige keer kregen we een gratis upgrade naar een deluxe room. Dat hebben we nu niet. Maar goed, het uitzicht hier vanuit de ontbijtzaal, want die is vlak achter me. Met in de verte de Skypool, waar we de vorige keer in zaten. Ja, dat is wel adembenemend. Kijk, daar is het. Ik zweer het je, dit is echt Disney muziek hoor. Zo, we zijn weer in Motion Gate. Yay! Zoals ik dus al zei, we zijn weer in Dubai. Het is, momenteel is het een graad op. Wat zal het nu zijn? Ja, het is een stuk minder heftig dan de vorige keer. Koud. Ach, helemaal niet. Het is, ja, in vergelijking met de vorige keer was het echt heet. En nu is het oprecht lekker. We gaan gewoon wat sfeerbeeldjes maken en we gaan lekker in de dag doen. En dat wordt heel leuk. Nou, 15 minuten.
We zijn zojuist in John Wick geweest. Nou, het was niet de bedoeling dat we daarin zouden gaan. Maar Laurens wordt aangesproken door een klein meisje, een schoolmeisje. En die vroeg of hij het kon aanraden. En toen dacht hij van, nou, we gaan er alsnog in. Nou, slechte keuze denk ik. Hij was wel weer leuk, maar we hoeven niet meer te doen vandaag. We zijn al wel in Capital Bullet Train geweest. En Now You See Me 2. Of nou ja, Now You See Me High Roller. En nu gaan we denk ik iets rustigers opzoeken. Want ze zijn alle 3 best wel rustige afbanen. Het is lekker weer. Het waait nu wat minder. Het waaide net best wel hard. En nu is het al ook wat warmer, moet ik eerlijk zeggen. Hey. We gaan rustig verder. En we kijken waar we landen zo meteen, denk ik. Iets rustigers. Iets rustiger. Een dark ride of zo. Ik realiseer me dat ik hier vorig jaar die slang hoorde. Weet je dat nog? Toen kregen de plantjes water. Ach man. Maar goed, je moet wel een foto maken met mij en Shrek. Dan zeg ik Leonard maar nu. Met jou en Shrek. Oké. Oh, dus die fontein is zichtbaar. This is the story of how your mother and I met. Once upon a time in a land far, far away, there was a beautiful swamp. It was full of mud and slime and bugs and snakes and all the things that would make it an ogre's home sweet home. Better out than in, I always say. Now where is he? He's in Julia! But you can become one. All you have to do is marry a princess. And here they are, Cinderella, Snow White, and Princess Fiona. Alas! Congratulations, you've chosen Princess Fiona. Princess. Wake up! Are you Princess Fiona? I am. Awaiting a knight so bold as to rescue me. Ah, that's nice. You didn't slay the dragon? It's on my to-do list. Yes, boy. Princess, what happened to you? I'm ugly, okay? It's my curse. By night one way, by day another. Well, who could ever love a beast so ugly? And princess and beast don't go together. I can't stay here with Shrek. My only chance to live happily ever after is to marry my true love. So you're really an ogre? Well, that explains a lot. Oh, it's disgusting! God, I order you to get
het is drukker hier dan toen wij er toen waren in juni. Ja. Dus dat is wel leuk om te zien, eerlijk gezegd. Ja, het is ook vooral druk vanwege de schoolkinderen. Ja, die zijn overal hetzelfde eigenlijk, dus die zijn aanwezig. Maar het is gezellig druk, want ik zie ook gewoon toeristen. Misschien dat het mensen zijn. Dagjes mensen, ja. Ja, dat die ook gewoon zijn. Dus dat is ook wel gewoon leuk om te zien. Ik denk dat het tijd is voor een river expedition. Wat een dag. We hebben al echt al best wel veel gedaan. Bijna alles wat we wilden, want we hoeven niet alles nog een keertje te doen. We komen net uit de waterattractie. Soakt. Echt letterlijk tot mijn onderbroek. Ja. Maar goed, de temperatuur is echt wel prima. Ik zat wel nog net tegen deze. Aan het einde van die waterattractie, nadat je eruit bent gekomen, moet je de trap op. En ik ben op de vorige keer, hoewel de hitte was heftig, maar het was wel goed te doen. En nu gingen we die trap met gemak op en af, terwijl de vorige keer was het echt afzien. Ging die trap op en je dacht echt bij jezelf, mijn god. En dat zijn echt maar 10 treden of zo, dus dat valt allemaal wel mee. Maar goed, we lopen nu een beetje rond. Hotel Transylvania, die heeft nu storing. Daar gaan we later nog een keertje naar terug. Ik ken dat we nu gewoon een beetje rondlopen. Oh, eten. Oh, dan gaan we naar Kung Fu Panda. Kijk, dat is wel leuk. Weet je welke ik enger vind? Druk. Ja, en hier niet. Net in de wachtrij bij Madagaskar was het ook super gezellig. We werden steeds ingehaald door kinderen die overigens wel allemaal heel netjes vroegen of we erdoor mochten of niet. Of ze erdoor mochten. En bij een aantal hadden we toegelaten. Op een gegeven moment komt er echt een groep van 3 meiden komt er aanlopen. Ja, we gaan daar. Ik zeg nee, dat gaan we niet doen. Uiteindelijk hebben ze alles uitgelegd en bla bla bla. Ik zeg oké, ik zeg maar ga je het vervolgen alsjeblieft gewoon lekker zelf in de rij staan. Maar goed, hè, we hebben ze doorgelaten. Ze waren happy. En toen zei ik nog, zijn we voor ze gegaan. ik wou net zeggen. We gingen, zonden zeg maar 2 meisjes voor ze uiteindelijk. En ja, jij wil wel een trein vullen. Dus wij waren met z'n tweeën. Dus uiteindelijk zijn we voor ze gegaan. Want ja, ze hadden 2 mensen nodig. Dus ha! Karl. Oké, we zijn net al bij Hotel Transylvania geweest. Maar toen was die gesloten vanwege een storing. Ik wil even benadrukken dat ik een handkus heb gekregen van Maeve. Ik krijg hier naast me nu geen... Maar goed, die heb ik wel mooi gekregen. Maar we gaan nu daadwerkelijk de attractie in. Want net stond hij even stil. Hotel Transylvania gedaan. Was superleuk. Hij was lekker rustig. Dat scheelde weer. We gaan nog eventjes richting Real Madrid World. Het parkje naast. 1 attractie. Ja, maar wel een hele speciale attractie. Ik ga zo meteen uitleggen waarom. Het is belangrijk dat we die meepakken. Voor nu, we hebben oprecht een hele goede dag gehad. We zijn net tegen deze, de schoolkinderen die verpesten het, maar dat doen ze in elk land. Wat zonde is,
Maar goed, gebruikelijk. Weet je, zo'n park moet ook gewoon draaien. Dus daar heb je schoolkindjes voor nodig. Maar de wereld is beter zonder. Kinderen op Wij zich zijn waren heel... ook ooit schoolkinderen, maar het maakt niet uit. Ik was niet zo vervelend. Jij als scouting, Ach, al ach, jouw ga- verhalen van scouting. Ja, hij zegt wel heel veel over schoolkinderen. Wij waren ook wel net zo erg. Dus weet je, we zijn allemaal hetzelfde geweest. En ze blijven altijd hetzelfde. Ik weet niet wat het is, maar als je een schoolkind bent, ben je gewoon vervelend, I guess. Dat merk je pas als... Mocht je een schoolkind zijn en je kijkt dit, dat ga je later merken als je in je 20-jarige bent, dan weet ik veel wat. Dan ga je merken hoe vervelend schoolkinderen daadwerkelijk zijn. En je dus vroeger was, En hoe je vroeger was, ja. Maar ik niet. Hoe dan ook. Parkje lekker gedaan. We lopen nu richting Exit. Was fantastisch. Maar we gaan door naar de volgende. Goodbye John Wick. Toch weer gedaan, hè? Ondanks dat ik had gezegd dat ik hem niet zou doen. Gewoon door dat meisje. Ga je een klein meisje de schuld geven? Jazeker. Ik was van plan er niet in te gaan. Als een kind van 3 naar mij toe komt met... Meneer, is hij eng? En ik zeg nee, dan moet ik erin gaan. Zo werkt dat. Zo Punt. werkt dat niet. Jawel. Zo werkt dat. Zo werkt het. Ik weet nou even niet of we naar een pretpark gaan of dat we gaan bidden. Jij weet niet eens hoe je in het islamitisch moet gaan bidden, dus Weet jij dat wel dan? ja. Oh. Oké, never mind. Ik denk dat dit met afstand een van de meest sfeerloze parken is waar ik ooit geweest ben. Het ziet er op zich best wel oké uit, best wel strak, best wel verzorgd. Ja, er lopen 10 gasten rond, dus weinig reden om een vies park te hebben. Maar ik sta nu denk ik op het centrale plein, maar wat ik nu zie is het volgens mij ook echt. Ik ben ook benieuwd of die achtbaan open is, want er staat iemand voor de ingang. We gaan het zien. This rollercoaster better be good. Oh, nou en hier zie je gelijk waarom deze achtbaan zo bijzonder is en waarom ik er zo graag in wilde. Het is namelijk een houten hybride achtbaan. Dus dat betekent dat de ondersteuningen gemaakt zijn van staal en de baan is van hout. Dus eigenlijk voor parken die geen onderhoud willen besteden aan houten achtbanen, is dit een perfecte tussenweg. Want nu heb je dus niet het onderhoud aan de gevoelige constructie, of de onderhoudsgevoelige constructie, maar alleen aan de baan. En dus wel de eigenschappen van een houten baan. En dat is dus houtig en schokkerig. En ik ben super benieuwd. Wauw, that was amazing. Dat was echt heel vet. En hard dat hij ging. Er zijn niet heel veel filmpjes van, on-ride en off-ride. Dus ik heb net mijn off-ride filmpje gemaakt. Een on-ride film mag natuurlijk niet voorbij mijn verwachting. Dat is wel echt. Hij was niet eens super smooth of zo, maar wel rap, zoals ik had verwacht. Gewoon lekker snel, lekker vlot. Vond jij hem? Heel vet. Ik was bang dat mijn oorbellen eruit zouden vliegen, maar dat is niet gebeurd. Ze zijn dikke dingen. Haar mascara is wel uitgelopen. Kijk, Ja. als je heel goed kijkt, zie je het. Kijk, daar, ja. Mijn mascara is ook uitgelopen. Hij is wel hoog, hè? Nee, echt? Hey. Kijk, Le Château de la Belle au bord d'Ormont. Schouw. De Puk. Ik moet zeggen, zo in de avond heeft het park wel een hoop sfeer. Het ziet er wel echt heel mooi uit, verlicht.
ook bij de Ja, het is schoon, maar goed. Die 3 gasten die gaan het niet vies maken. Oftewel, al met al valt het wel mee hoe weinig sfeer het park heeft. Maar ja, qua muziektechniek en zo... Nou ja, goed. Prima. Leuke attracties. Alles hier heet Hala Madrid, want dat is dus de naam van die achtbaan. Die we uiteindelijk 4 keer hebben gedaan. Het heet Hala Madrid. Als je gaat juichen voor Real Madrid, zeg je Hala Madrid. Ah, dus heet de uitgangsgate heet zo, de restaurants heten zo, de achtbanen heten zo. Nou ja goed, het zal wel weer. En dat was weer Motion Gate. En Real Madrid World. Ja, Real Madrid moet ik zeggen viel uiteindelijk mee. Ja. Motion Gate viel achteraf gezien tegen, maar dat komt puur door de schoolkinderen. Anders was het echt een fantastisch leuk park geweest met leuke attracties waar je lekker snel in kunt. Al met al was het wel, was het achteraf gezien was het prima. Lekker nat geworden in de waterattractie, ik ben gelukkig inmiddels wel droog. Ja, zo. En ja, die achtbaan in Real Madrid World, die was... Dat was heel vet. Dat was heel we hebben vet. 4 keer gedaan, waaronder 1 keer in het donker. Dat was heel Ja. top. Dat was heel top. We gaan nu lekker de taxi pakken richting... Dubai man. Ja, toch eventjes kijken bij de Dubai Fountain, En wat Burj Khalifa. eten natuurlijk. Eten. En we gaan naar Fenci. Gaan wij samen naar Fenci. Daar zijn we weer. Net een heerlijk diner gehad bij de Hurricane Grill. En nu weer lopend aan de Dubai Fountain met mijn ijsje van Fenci. Het leven is compleet, ik kan gaan. Kijk, even één showtje, die begint weer over een kleine, een ruime 10 minuten. En dan gaan we zo meteen maar weer lekker richting, Hotel. ja, want... Nepal. Want morgen moeten we vroeg op. Ja. Want we gaan naar Ferrari World. Want we gaan eigenlijk naar die grafachtbaan toe die de vorige keer dicht was. Dus ik zal er niet te veel over zeggen voordat ik het weer heb gejinxed en dat ding weer dicht is binnenkort. Eerst lekker ijsjes opeten en dan zo meteen lekker die kant op. Lo que importa es que te quiero. Si pudiera ser cruel, si pudiera ser tuyo. Nou, de Dubai Mall hebben we weer gehad voor vandaag. We gaan op zoek naar een taxi. We wisten niet waar we ze konden vinden totdat we buiten kwamen. Ik vermoed dat we wel op plaats van bestemmingen gaan komen. Ik zie er niet uit. Maar ik moet natuurlijk een roomtour geven, want dat is belangrijk. Ik sta wel op de gang, dus we gaan gewoon naar de kamer toe. Hier kom je binnen. Oh, het is een hele zware deur. Dit is de voordeur, die heel langzaam dicht gaat trouwens. Zo, die is dichtgeklapt. En dit is de kamer. Hij is best wel ruim. Het is gewoon een mooie grote. Dan gaan we meteen naar de badkamer. Bok. Dan heb je hier wastafel. Nou, we hebben alles al uitgestald natuurlijk, ben ik. En dan heb je hier de douche. Een regendouche met een kleine douche. En de wc, nou hoef je niet naar binnen te kijken. Nou, en dan heb je hier de rest van de kamer. Hier is het bed. Best wel een groot bed. Wel lekker geslapen. Maar alleen we vinden wel dat de deken best wel dun is. En ook, hij is ook heel klein. Dus hij komt niet heel ver omhoog. Maar voor de rest hebben we prima geslapen. Heb je hier ook de tv. Hebben we nog niet aangedaan. Nou, complimentary tea, koffie, water. We hebben alweer 4 waterflessen erbij gekregen. Ik heb déjà vu, want bij de Hilton deden ze dat ook. Even kijken. Nou, dan heb je hier, dat is mijn vanity bij deze.
Al mijn spullen zijn hier uitgestald. Nou, ben ik weer. En dan heb je hier een klein zithoekje. En daarna gaan we naar het balkon. Wij hadden in principe eigenlijk geen kamer met balkon. Maar iemand bij de receptie heeft al een soort van gematst. Dus dit is dan het uitzicht. En Laurens. Hij zit lekker buiten. En daarna heb je de rest. Dus op zich wel een prima kamer. Wij vinden dit hotel prima. Maar we zouden er niet per se nog een keer verblijven. Omdat, ja, het is en op de Palm. En hij zit echt best wel ver op de Palm. En het is nou niet waarvan je denkt van wauw, het had geen wauw effect op ons of zo. Maar we vinden het wel heel leuk dat we hier verblijven. En we willen zeker de volgende keer wel nog steeds op de Palm. Maar dan bijvoorbeeld in het Atlantis Hotel. Een van de twee. Moeten we wel goed voor sparen. Maar dat maakt niet uit. Dat was een roomtour. Doei!